Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat medewerkers van de kustwacht drugssmokkelaars informeerden. Tenminste, dat beeld kwam naar voren tijdens de behandeling van de Heelal-zaak. Dat is een zaak tegen 7 voormalige werknemers van de kustwacht. Er is flink wat tijd voor uitgetrokken omdat ze worden verdacht van het geven van informatie aan drugssmokkelaars. Op die manier werkten ze dus hun eigen werkgever tegen. En gisteren kwam naar voren dat er via allerlei telefoons, SkyTelefoons, handgeschreven briefjes op allerlei manieren is gecommuniceerd om drugssmokkelaars te vertellen dat de kust veilig is. Ook werden er dienstroosters gedeeld met criminelen. Er werden ook bedragen genoemd van wat zij zouden krijgen voor het doorgeven van de informatie. Volgens tijdens de behandeling kwam naar voren dat de kustwachtmedewerkers 218.000 gulden zouden moeten ontvangen voor het doorgeven van de informatie. Het is een hele grote zaak. Het maakt het lastig dat de verdachten zich op hun zwijgrecht beroepen. Maar er zal de komende dagen meer duidelijkheid komen over in hoeverre bewezen kan worden dat de medewerkers van de kustwacht gevoelige informatie doorgaven voor betaling aan drugscriminelen. Protest tegen misbruik vrouwen, dat vond gisteren plaats op het Brionplein. Daar kwamen leden van de Women's Steering Committee Curaçao bijeen voor een stille demonstratie tegen geweld tegen vrouwen. Ook waren er verschillende mensen aanwezig bij deze demonstratie. Het ging om een protest zonder speeches of muziek om solidariteit te tonen met slachtoffers van huiselijk en seksueel geweld en aandacht te vragen voor de groeiende problematiek op het eiland. Wie het nieuws volgt ziet dat er steeds vaker berichten naar voren komen van mensen die worden aangehouden in geval van mishandeling. Vaak gaat het om een verbroken relatie waarbij de ex-partner wordt mishandeld door de voormalige partner. Er zijn veel zaken die nu in de aandacht komen en daarvoor wil ook de Steering Committee laten zien dat ze zich solidair tonen met de slachtoffers. Volgens de betrokkenen stijgt het aantal meldingen van huiselijk geweld op Curaçao sinds 2023 met tientallen procenten. Dieven op heterdaad betrapt, dat gebeurde gisteren bij industriepark Cerulora. Er kwam een melding van een beveiligingsagent die controleerde en die zag op een gegeven moment een verdachte bestelbus op het terrein van een bedrijf. Daarbij werd een kijkje genomen en opeens kwamen er 3 gemaskerde mannen tevoorschijn die wegrenden. Een beveiliger loste meteen enkele waarschuwingsschoten in de lucht, maar de mannen bleven rennen en vluchtten weg van de locatie. Toen de camerabeelden werden bekeken, bleek dat deze mannen al eerder waren geweest die avond. Het was de tweede keer dat zij de bestelbus hadden volgeladen met goederen en alcoholische dranken met de bedoeling om ermee weg te rijden. De eerste keer is dat dus gelukt, de tweede keer werd de truck aangehouden. De mannen zijn nog voortvluchtig en de bus die gebruikt werd blijkt afkomstig te zijn van diefstal. Eerder op de dag in Otrabanda gestolen. Politie geeft tips om inbraken te voorkomen. We hebben het vaker hier bij Extra Journaal. Aandacht voor inbraken. Die nemen toe met het eind van het jaar. Elk jaar weer zie je dat meer mensen proberen iets te stelen bij anderen. En de politie geeft nu tips om alert te blijven en extra veiligheidsmaatregelen te nemen om woninginbraken te voorkomen. Het gaat onder meer om een goede verlichting rondom de woning en het wegwerken van hoge begroeiing die een schuilplaats kan bieden. Ook adviseert het korps om gereedschap en andere voorwerpen die als hulp kunnen dienen bij een inbraak altijd op te bergen en niet rond te laten slingeren langs het huis. Verder benadrukt de politie dat bewoners ramen en deuren goed moeten sluiten zodra zij hun huis verlaten. Ook voor korte tijd. Stevige sloten op hekken en poorten zijn daarbij essentieel.
camerabeveiliging kan een waardevolle aanvulling zijn, net als een oplettende buurt. Mensen die op vakantie gaan worden aangeraden iemand in vertrouwen te nemen om een oogje in het zeil te houden. Gezamenlijke aanpak vuurwapencriminaliteit. Dat vond plaats op Aruba, waarbij dagenlang door analisten, informatiespecialisten en rechercheurs uit alle landen van het Koninkrijk en het Caribisch Nederland gezamenlijk werd gekeken hoe vuurwapencriminaliteit kan worden aangepakt. En het resultaat werd gisteren bekendgemaakt. Er is voldoende informatie om op korte termijn 3 opsporingsonderzoeken naar vuurwapendelicten te kunnen starten. 10 informatieproducten en een steeds scherper beeld van vuurwapenproblematiek in de Cariben. De editie waarbij gekeken werd naar dit specifieke probleem heeft de naam War Room 2.0 gekregen. En de samenwerking vond plaats tegen de achtergrond van een toenemende vuurwapencrisis in het Caribisch gebied. Bezit en gebruik van vuurwapens is de afgelopen jaren zichtbaar gestegen en de verwevenheid tussen wapens en drugs is sterk. Er werd samengewerkt door medewerkers van de 5 politiekorpsen binnen het Koninkrijk, het RST, de marechaussee, de kustwacht en het Openbaar Ministerie. Politie vraagt hulp bij opsporing van 14-jarigen. Het gaat om de 14-jarige Alexander Melfor. Vorige week maandag is hij weggelopen uit de justitiële jeugdinrichting JJIC en niet teruggekeerd. U ziet zijn beeld. Hij is 1,70 meter lang en heeft een donkerbruine huidskleur. Toen hij vertrok droeg hij een zwart t-shirt, een zwarte joggingbroek en crèmekleurige slippers. De politie vraagt iedereen die informatie heeft over deze jongen om contact op te nemen via telefoonnummer 917 of 108. En dat is een anoniem nummer. Dan voetbal. Curaçao is ingedeeld in pot 4. 5 december vindt de loting plaats. Ja, het WK 2026. Het speelt helemaal nu Curaçao gekwalificeerd heeft. Ook hier op het eiland wordt er uitgebreid gekeken tegen wie we zouden kunnen spelen. We zitten nu in een pool met Jordanië, Kaapverdië, Ghana, Haiti en Nieuw-Zeeland. Er moeten nog 6 landen bij komen. Die moeten zich nog kwalificeren. Maar dat zijn de landen waarbij we in ieder geval niet worden ingedeeld. Worden ingedeeld in een land uit pool 1, pool 2, pool 3 en wij zitten dan in pool 4. Nederland bevindt zich in pot 1 en die zullen dus niet in de pool uitkomen tegen sterke landen als Spanje, Argentinië, Frankrijk, Brazilië, Portugal en Duitsland. Nederland en Curaçao kunnen wel in één pool terechtkomen. We houden het in de gaten, 5 december is de loting en wij gaan even naar een break. Você que conta dushi, orbo tem a liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turno-flor e piscina para baja calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com o Extra Sul de 50 aniversário. Com um tremendo super mega campanha 50 anos. Regalando más de 50.000 florines na prêmio. Entre outros, passagem e estadia na Holanda para 2 personas. Estadia de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bom de gasolina, bom de comida e hobby mais. Prêmio principal, auto Kia Picanto. Busca o Coran Extra Tour Dia, subir ao website www.extra.cw e participar para bota dentro. Suerte! We beginnen op Sint Maarten, want daar heeft de politie aandacht gevraagd voor de vermissing van een toerist. Het gaat om een 55-jarige Amerikaanse vrouw, Miss Ann Evans.
Ze was passagier op het cruiseschip Rotterdam, dat op 20 november Sint Maarten aandeed. Ze ging om 10 uur 's ochtends van het cruiseschip af en ze verliet het cruiseschip voor een island tour in Marigot, French Sint Maarten. Stapte ze uit de bus, maar ze kwam niet meer terug. Niet voor de bus, niet voor het schip. En er wordt nog steeds naar haar gezocht. U ziet de beelden. Het is een 55-jarige Amerikaanse toeriste en men weet niet waar ze is gebleven. Het CFT heeft zorgen over Bonaire. En dan gaan we even naar de BES-eilanden, want het College Financieel Toezicht Bonaire, Sint-Eustatius en Saba heeft gesprekken gevoerd met de bestuurscolleges van de 3 eilanden. Er is in het algemeen aandacht gevraagd voor een versterking van de uitvoeringskracht. Maar bij Bonaire zijn er zorgen omdat er over een groot aantal bijzondere uitkeringen wordt gesproken in de begrotingen, waarvan de termijn is verlopen. Dat geld kan worden teruggevorderd en dat komt dan niet ten goede aan de inwoners van Bonaire. Er zijn dus reden tot zorg. Er zijn sterk oplopende bestemmingsreserves en uitgaven die niet in een vastgestelde begroting zijn opgenomen. Volgens het CFT is het van belang dat Bonaire topprioriteit maakt van stabiel bestuur en versterking van de uitvoeringskracht in de hele organisatie. Sint-Eustatius is men positiever over. Het eiland heeft afgelopen jaar grote stappen gezet in het verbeteren van het financieel beheer. En op Saba is men helemaal tevreden. De uitvoeringskracht van Saba is grotendeels op orde. Het kleinste eiland in de BES blijft vooralsnog het beste presteren, aldus het CFT. Gaan we weer naar Curaçao, want Curaçao heeft de luchtvaartrelaties met enkele landen versterkt. Dat gebeurde tijdens een bijeenkomst waarbij de directeur van de Curaçaose Burgerluchtvaartautoriteit, Pieter Steinmetz, aanwezig was. Die heeft namens Curaçao overeenkomsten ondertekend met Denemarken, Zweden, Noorwegen en Argentinië. Dat is een belangrijke stap richting nauwere samenwerking, betere verbindingen en de uitbreiding van de luchtvaartrechten tussen Curaçao en deze landen. Dat gebeurde tijdens het internationale ICANN 2025 overleg. Dat werd gehouden in de Dominicaanse Republiek. Daar kwamen vertegenwoordigers van burgerluchtvaartautoriteiten uit verschillende landen samen om overeenkomsten te sluiten die het internationaal vliegverkeer bevorderen. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want Suriname heeft gisteren haar 50-jarige onafhankelijkheid gevierd. We hadden al eerder laten weten dat minister-president Pik Pisas voor enkele dagen in Suriname is uitgenodigd. Ook de Nederlandse minister-president Dick Schoof was daarbij aanwezig. Maar het was vooral gewoon een feest voor de Surinamers. Er werd uitgebreid feest gevierd in Paramaribo. De festiviteiten begonnen om middernacht met een vuurwerkshow. En gisteren werd overdag stilgestaan bij de onafhankelijkheid. Met onder meer een militaire parade, kransleggingen en een receptie op het presidentieel paleis. Suriname viel onder Nederlands bewind van 1667 tot 1975. En op die dag ondertekende de Surinaamse gouverneur Ferrier, de Nederlandse premier Den Uyl en koningin Juliana het verdrag dat de onafhankelijkheid regelde. En daar is Suriname nog steeds blij mee. In die zin, het wordt gevierd. Trots wordt het gevierd. Er is niemand die ons kan vertellen wat we moeten doen. En de activiteiten waren zeer geslaagd, kunnen we wel zeggen. Ook in Nederland werd de onafhankelijkheid gevierd. Werd op verschillende plaatsen de vlaggen gehesen. En in Amsterdam werd het Suriname Museum officieel geopend door koning Willem-Alexander. Hij feliciteerde Suriname met de onafhankelijkheid en zei dat hij zich verheugde op het staatsbezoek van volgende week. Samen met koningin Maxima zal hij Suriname bezoeken. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens.